het auto achter weghalen. We gaan niet lopen hier. Ja, morning. Welkom. Morning. Goedemorgen, zonder zorgen. Ja. Amerika geluid. Van harte welkom de president van Republiek Suriname, zijn excellentie Chandrika Persat Santoki. Morning, hoe is het met jou? Dat gaat er hier. Ik had iedereen een tegel cadeau geven. Goedemorgen aanwezigen, mijn naam is Shara Anabo, de MC voor vandaag. Ik heet van harte welkom aan de president van Republiek Suriname, zijn excellentie Chandrika Persat Santoki, de vicepresident zijn excellentie Ronnie Brunswijk, ministers, DNA-leden, districtscommissaris en alle aanwezigen op deze bijzondere dag. Vandaag zal de launch plaatsvinden van onze eerste safe exercise area in Paramaribo. Dit zal gedaan worden door de president van de Republiek Suriname, zijn excellentie Chandrika Persat Santoki. Er zullen enkele sprekers kort aan het woord zijn voordat we officieel overgaan tot de launch. Ik wil de heer Rajesh Makanlal van Warrior Fit Movement uitnodigen voor een korte toespraak. Goedemorgen, president. Goedemorgen iedereen. Komen jullie ietsje dichterbij? Zet je mondkapje op, kom een beetje dichterbij. Morning. Ja, met u. Goedemorgen iedereen. Welkom bij de opening van de Safe Exercise Area. Ik wil jullie allemaal van harte welkom heten dat jullie je zondag hebben gebruikt om hier te zijn en om dit evenement te ondersteunen. Ik heb geen, toen ik hoorde dat ik een toespraak moest doen, heb ik een pen gekocht en een schrift. Ik dacht ga iets schrijven, maar ik dacht gewoon, laat me uit mijn hart praten. Ik vind het belangrijk dat dit initiatief is genomen, dat we gaan sporten, dat we gaan bewegen. Het is niet alleen maar belangrijk voor je fysieke gezondheid, maar het is ook belangrijk voor jouw mentale gezondheid. En straks, wanneer we gaan lopen zo meteen, dan ga je zien ook, aan jouw linkerhand is Marius Rust en het crematorium. En dan moet je tot jezelf realiseren hoe kort het leven is. Dus laten we gaan allemaal een dagje daar belanden. Of op weg naar zee. Maar denk even zelf na hoe belangrijk jouw gezondheid is, hoe belangrijk je bent voor je geliefdheid, voor je familie. Dus het is niet alleen maar naar de dokter gaan en medicijnen innemen om jezelf beter te maken, maar ook preventief te werk gaan. En daarom is dit initiatief dat we preventief te werk gaan en dat we gaan werken aan onze gezondheid. Het gaat dan niet alleen ervoor zorgen dat we werken aan de gezondheid van mensen die van sporten houden, maar voor de hele Surinaamse gemeenschap, dat we zien en dat mensen gaan sporten, dat ze gaan bewegen, omdat het heel belangrijk is. En je gaat zien ook dat het niet alleen maar de gezondheidszorg, de druk van de gezondheidszorg weg zal halen als mensen gezonder zijn. En als ze fysiek gezond zijn, zijn ze ook mentaal gezond en is het land ook productiever en dan gaat het ook beter met Suriname. En dat is het belangrijkste voor ons land en voor groei en vooruitgang voor ons land. Dus ik wil jullie allemaal bedanken. Dank u wel dat jullie hier aanwezig zijn. Zo meteen gaan we lopen. En 1 rondje is 2 kilometer. Dus we gaan proberen om 2 tot 3 rondjes te doen. Komt allemaal bij op 6 kilometer. Ik denk wel dat jullie het aan kunnen. Geef jezelf een applausje. Dank u wel meneer Rajesh. Ik wil nu het woord geven aan de DC van Paramaribo Noord-Oost, Ricardo Roland. President van de Republiek Suriname, wij heten u van harte welkom. Minister van Volksgezondheid, de heer Ramadin. Minister van Justitie en Politie, de heer Kenneth Amoksi. En natuurlijk ook het ministerie van ROS,
die ik vandaag vertegenwoordig. De minister laat zich verontschuldigen. Dames en heren, mag ik u van harte welkom heten op deze kick-off vandaag, zondag. En de reden dat we hier zijn is meer dan duidelijk. De regering heeft gemeend om niet alleen te kijken en te blijven investeren in de curatieve zorg. Dat betekent dat we ervoor moeten zorgen dat de instituten goed bemand zijn, dat we voldoende medicijnen hebben, voldoende doktoren enzovoort. Maar veel meer is het een fel gekoesterde wens van de president om het roer om te gooien. We moeten meer en meer gaan investeren in de preventieve zorg. Dat wil zeggen, dames en heren, voorkomen is beter dan genezen. Zorgt u ervoor. Zorgt u ervoor, neemt uw eigen verantwoordelijkheid en dat u ervoor zorgt dat u niet ziek wordt. En als het zover komt, dan hebben we natuurlijk hele goede doktoren in Suriname om te proberen u wederom beter te maken. Ik feliciteer natuurlijk deze joint venture tussen de diverse ministeries, ROS, regionale organen en sport. En de bedoeling is dat wij na vandaag meerdere safe exercise areas zullen creëren, zodat we gaan richting alle resorten, zodat de mensen in de buurten op een veilige manier, op een snelle manier, maar vooral ook op een goedkope manier kunnen gaan bewegen. Het motto is daarom ook, dames en heren, kom in beweging en zorg ervoor dat u gezond blijft. Ik wens u heel veel succes. Ik feliciteer de totale Surinaamse samenleving met dit prachtige initiatief van de minister van Volksgezondheid. En ik zie net binnen lopen, ik wil bijna zeggen binnen hardlopen. Dat is onze minister van Regionale Ontwikkeling en Sport, mevrouw Gracia Emanuel. Ook u heel hartelijk welkom, minister. En nogmaals van harte gefeliciteerd Suriname. En laten we bewegen richting gezondheid. Ik dank u hartelijk. Nu wil ik het woord geven aan de minister van Justitie, de heer Kenneth Abos. Dank u wel, conferencier. Goedemorgen, u allen. President, welkom. Collega's, u allen vandaag hier. Dus toen deze meneer hier de vergelijking maakte met Marius Rus en het crematorium, heb ik even sneller naar de smaak gevoeld. Maar we zijn in het leven. Alles moeten we als natuurlijk zien. Alles wat er gebeurt moeten we als natuurlijk zien. Maar sporten, je lichaam in shape houden, is heel belangrijk. Bijvoorbeeld het ministerie van Justitie en Politie. We zitten veel, we lezen veel. En men zegt een zittend bestaan is niet gezond. Maar het is deel van het werk. Maar bewegen moet deel van het leven blijven. Bij Justitie en Politie, ik ben zelf oud-politieman. Wanneer u in de training komt, op een gegeven moment bent u sneller dan die trainers. Toch? Zo gaat dat. Op een gegeven moment bent u sneller dan die trainers. Maar door de jaren heen gaat u zien dat u langzamer wordt, u gaat meer zitten, u zit veel, u beweegt minder. En die vervangen gaat niet met een dikke buik. Toch? Dus dat moet veranderen. Dat moet zeker veranderen. Vandaar dat ik ook aanbeveel, we gaan eraan werken, dat er reguliere programma's komen voor onder andere de politie en eigenlijk alle op het ministerie. Want we hadden ook een plan om tussendoor te exercisen. Ik zal de onderdirecteur aanbevelen, aanmoedigen om dit plan zo snel mogelijk te realiseren. Ik heb ook gezien, ik heb een tijdje in het buitenland gewoond en ik vind dat we weinig lopen. Want als ik zie de afstanden die men allemaal aflegt in het buitenland om aan het werk te gaan, in de winter loopt men veel ook. En hier hebben we heel prachtig weer. Stabiel weer, tropisch weer. Dus ik wil u oproepen om meer te gaan lopen, meer te gaan fietsen en minder van de auto gebruik te maken. Welkom hier en laten we allemaal exercisen. Dank u wel. Ik wil nu het woord geven aan de minister van het ministerie van Volksgezondheid, Dr. Amanda Hadi. Dank u wel. President, welkom. Ministers, collega DC, maar bovenal het publiek.
dat u spontaan naar hiertoe bent gekomen op onze uitnodiging. En het is prachtig. Toen ik 2 weken geleden de president persoonlijk de uitnodiging gaf om de launch te doen hier, zei ik hem van president, u hebt het een beetje druk deze periode. En we gaan het in januari plannen. Maar u mag blij zijn dat een president die preventie voorstaat. En hij heeft me gezegd, nee minister, we gaan die launch in december doen. En ik ga me zondagochtend offeren, want hij heeft ook een heel druk programma vandaag, heel druk programma, om hier de launch te doen van dit mooi initiatief. President, bedankt dat u dit hebt doorgedrukt in 2021. Mag ik daarvoor een applaus? Ja. Omdat de president ook zegt vanaf het begin dat wij het roer moeten omgooien. Van curatief naar preventief. Dat is die nieuwe shift die we gaan voeren. En Volksgezondheid heeft het begrepen. We gaan het doortrekken. We gaan het doortrekken naar alle districten. En ik kijk naar de DC. DC Bolang is fysiotherapeut, ook medisch deskundige. En hij was direct mijn eerste aanspreekpunt om te zeggen, DC, wordt u de focal point voor de DC's om dit project door te trekken naar alle districten. En hij heeft me beloofd dat we dat heel snel gaan doen. Al in het eerste kwartaal van 2022 willen we in heel veel districten dit initiatief hebben. U ziet het, er is een grote voorbereiding geweest. Dit idee speelt al heel lang. Door COVID-19 en de samenscholingsregels en alle andere zaken konden wij niet komen tot de launch hiervan. Maar we zijn er. En we gaan het oppakken. Ik wil bijna vandaag niet praten over de voordelen van bewegen. Die zijn er zoveel en zo bekend bij u dat ik daarover niet wil praten. Maar het is wel belangrijk. En het gaat alleen aanzwellen en ik hoop dat de samenleving begrijpt wat de voordelen van bewegen zijn. Ik las vanmorgen een kort artikeltje en dat wil ik even zeggen over, zo noemen we de voorkastmyopie. En eigenlijk is de grootste hobbel, de grootste drempel, de vooroordelen die iemand heeft over beweging. En wanneer mensen denken ik moet gaan bewegen, maar ik heb geen zin, ik heb geen energie, ik voel me moe, ik weet niet hoe ik me ga voelen. Dat zijn de factoren die je moet kunnen overwinnen om over te gaan tot beweging. En als je eenmaal beweegt, dan zult u zelf zien welk positief effect het heeft. Niet alleen op uw fysieke, maar ook op uw mentale gezondheid. Nogmaals, de druk op de zorg is groot. We hebben heel veel mensen die niet bewegen. Het STEPS-onderzoek van 2013 heeft uitgewezen dat 50% van onze mannen en vrouwen inactief zijn. En daardoor ook heel veel overgewicht is. En overgewicht is duidelijk een van de grootste oorzaken voor de gezondheidsdreiging, namelijk suikerziekte, hoge bloeddruk, hart- en vaatziekten. Ik hoop dat dit initiatief vanuit Volksgezondheid goed wordt opgepakt en begrepen door de samenleving. Ik bedank hierbij de districtscommissaris van Paramaribo, de minister van Ros, alle andere ministeries die hebben bijgedragen hiertoe. En ik ben blij dat vandaag de president van het land dit initiatief mag launchen, kan launchen. En dat wij met z'n allen zorgen voor een gezond Suriname. President, er is geen zon, maar we hebben wel een klein signaal. Met een beperkt budget kan ik geen trui drukken. Of met weinig geld, laat ik het zo zeggen. Maar we hebben wel een pet kunnen realiseren. Dus, je ziet hier, president, de slogan is: stop met overwegen, kom bewegen. Thank you. Gaan we het allemaal even zeggen? Stop met overwegen en kom bewegen. President, alsjeblieft. Dank u wel. Dankjewel minister. Ten slotte wil ik de president, zijn excellentie, Francisco Pachak Santos uitnodigen voor zijn toespraak en voor het officieel launchen van de CIR. Ja, bedankt, dank u wel. Master of Ceremony. Goedemorgen. Ik denk dat u al voldoende speeches heeft beluisterd en dat u warm staat en haast heeft om te lopen. Welkom, ministers, en bijzonder minister van Volksgezondheid, die dit allemaal geïnitieerd heeft, de districtscommissaris, overige aanwezig in het bijzonder u, publiek, dat hier klaar staat om te gaan lopen. Ik sta hier als president
Niet alleen om mee te doen aan de loop. Want ik heb mijn eigen exercise programma sinds 2 weken geleden gestart. Zeer gedisciplineerd, soms tot 12 uur in de nacht bezig. Maar ik sta hier meer om te mobiliseren het volk van Suriname. Om gezond te gaan leven. We hebben net het voorbeeld gehoord van waar we allemaal gaan eindigen. Maar het is niet belangrijk hoe oud je wil worden in je leven. Wat belangrijker is hoe gezond wil je leven. En daar moeten we aandacht aan schenken. Dat veel van de zaken die we nodig hebben om gezond te leven binnen bereik zijn. Het is een van de zaken. Namelijk bewegen, lopen. Tweede is voeding. En toen de minister inderdaad vroeg over een periode, heb ik gezegd, ja, laat het rond kerst zijn. Ik snap het toch? Rond kerst, maar jong. Oud, we kennen Surinamers. We kennen Surinamers, we hebben het moeilijk. Ja, we hebben het moeilijk. Maar rond deze feestdagen, the wonderful time of the year. Wil iedereen een beetje goed eten, gezellig, familie. En dat zorgt ervoor dat er gewicht bij komt. En juist in deze periode moeten we beseffen om te matigen. Laten we daarmee rekening houden. Dat we heel wat ziekten, zoals de minister van Volksgezondheid gezegd heeft, chronische ziekten, niet overdraagbare ziekten, zelf kunnen voorkomen. Want die ziekte kost ongerief bij mensen, zorgt voor ongerief, ziekte, pijn, maar meer nog medicijnen die soms niet zijn. Geld wat er niet is. Laten we een handje helpen om te zorgen dat we als land gezonder worden. Ik beloof als president, we gaan het land gezond maken, die economie gezond maken. We gaan moeten produceren, maar hoe ga je produceren als het volk niet gezond is? Dus wij moeten investeren in gezond volk, in gezond mensen. We gaan moeten investeren in u. Volgend jaar wordt een ander jaar. Volgend jaar wordt een bewegelijk jaar in alle opzichten. De economie, stabilisatie, maar ook uitvoeren van projecten. Maar achter al dit beleid, wat we soms vergeten, staat de mens. En als we onvoldoende aandacht geven aan de mens, dan kunnen we mooie, prachtige plannen hebben die we wensen uit te voeren, maar die kunnen we niet uitvoeren, omdat er niet geïnvesteerd is in de mens voor gezondheid. Dus laten wij komend jaar anders doen. En daarom zijn we vroeg begonnen, rond kerst, om te zorgen dat u plannen klaar heeft voor het jaar 2022. Die gezonder wil gaan leven. En dat ik als president ga werken samen met u naar een gezondere omstandigheid voor ieder, een gezondere economie. Maar ook dat wij als mensen alle ruimte krijgen om bijdrage te leveren. Ministerteam, alle aanwezigen, laat het geen eenmalige activiteit zijn. Ik heb het gedaan voor de campagne. Ja, we gingen DC. Ja, hij was mijn coach toen, sporten. En we zochten naar ruimte vroeg in de ochtend, 6 uur in de ochtend, om te gaan joggen. En we namen de Weidenbosbrug. En dan kan je zeggen hoe onveilig we voelden. Links en rechts auto's. Dus men heeft ook veilige omgeving nodig. En laat het niet eenmalig hier zijn, laat er een standaard zijn dat in bepaalde buurten, in samenwerking met de buurtgemeenschappen, met de politie, er wegen waar het mogelijk is afgesloten worden om het volk te laten bewegen. Laat het niet alleen in de stedelijke buurten zijn, laat het ook in open natuur zijn. Ja, heel wat mensen gingen vroeger richting cultuurtelen, maar men voelt zich niet veilig soms. Laten we die veilige omstandigheid ook creëren dat de mensen kunnen sporten. Geniet u straks en laat mij u allemaal oproepen. Suriname, beweeg! En laten we overgaan in 2022 naar een bewegelijk jaar. God bless you, thank you. Dankjewel, president. Ik wil alsnog ook de minister van mevrouw Emmanuel van harte welkom heten bij deze loop. Welkom, minister. We zijn aan het einde gekomen van het officieel gedeelte. Ik wil u allen uitnodigen om deel te nemen aan de loop en wens u een prettige voortzetting van deze activiteit.
wandelt ze, maar houdt die regeling dat de Mohana-maatregelen ten alle tijden in acht zullen worden genomen. Dank u wel. Meneer Rajesh Makanlal zal een presentje ook aan de president overhandigen. Dank u wel, president. We hebben een speciale shirt voor u. Er staat erop geschreven. Driven by purpose. En ik weet dat u een purpose heeft, dat u een doel heeft voor Suriname. En dat u gedreven bent om Suriname weer tot hogere hoogtes te brengen. Dus bij deze, geef voor deze shirt aan u. U mag het ook gaan dragen wanneer u komt sporten hier of thuis. En alsjeblieft. Ja, bedankt. Ja, bedankt. En laat me jullie niet te lang hier vasthouden. Dat was ik nog net vergeten te zeggen, dat hiermee dat dit project officieel is gelaunched. Laten we lopen! Sorry, ja. Aan de weg. Zo, goedemorgen iedereen. Goedemorgen, kom je allemaal hier op straat? Kom jullie allemaal deze kant? We gaan even stretchen, we gaan even opwarmen. Zijn jullie allemaal ready? Kom jullie allemaal deze kant? Zorg ervoor dat je genoeg ruimte hebt om je heen. Zorg ervoor dat je genoeg ruimte hebt om je heen. We gaan zo meteen even stretchen, we gaan opwarmen en dan gaan we beginnen met de loop. Hey, je moet me je telefoon geven, wat je alles hebt gefilmd, even gaan doorsturen, want Matissa Teken is een hele goede vriend van mij. Goed met je. Oké. Wat gaan we doen? Kom jullie maar gezellig aan deze kant. President is al ready. Wij zijn allemaal ready. Oké. Guys, zorg ervoor dat je als je dit doet, kijk als je genoeg ruimte hebt om je heen. Kijk, als je dit doet en je kan iemand knijpen in zijn wang, dan ben je te dichtbij. Oké? Dan ben je te dichtbij. Dus zorg ervoor dat je genoeg ruimte hebt. En... Oké guys, luister, we gaan goed opwarmen, want opwarmen is heel belangrijk. We gaan goed opwarmen, dus ik ga jullie vragen om... Zometeen wanneer we gaan lopen mag je je mondkapje afhalen of je mag hem even zakken zodat je goed kan in- en uitademen. Want we zijn in open lucht en we hebben de juiste afstand, oké? Ready? Starting position. We gaan inademen in 3, 2, 1. Adem diep in. En ga diep in je stretch, raak je tenen aan. Ik hoor gekraak. En kom weer op, nog een keertje. Adem diep in. En ga diep in je stretch. Kijk als je je teentjes kan aanraken. Heel goed, perfect. Jullie zien er fantastisch uit. Nog een keer. En de laatste keer adem diep in. Lok hem hierboven. Breng hem in de tafel. Voel je die stretch in je hamstrings naar je tenen. En weer op. Goed zo. We gaan starten. Pak je rechterknie. En trek hem naar je borst toe. Kijk hoe ver je gaat trekken. Heel goed. Andere kant. Pak hem vast. En strek hem. 4, 3, 2 en los. Pak je rechter enkel en strek hem. 4, 3, 2 en los. Heel goed. Andere kant, pak je enkel vast. Kijk onder je patta. Oké, goed zo. En los. Oké guys, breng hem naar achter. Dit wordt een beetje moeilijker. Kijk als je je balans kan houden. En strek hem naar voren. Voel die stretch. En weer los. En de andere kant, pak hem vast. En strek hem. 4, 3, 2 en los. En ik vroeg jullie om een beetje afstand te nemen, dus strek je armen uit. We gaan die schouders en die nekspieren opwarmen. We gaan naar cirkels, 3, 2, 1 naar voren. Let's go, 1. Je mag tellen, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 terug. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vlieg op 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en 10. Oké, luister, bij mij op de sportschool starten we altijd met een haka voordat we starten met de loop. Dus we gaan een paar warriors van me zijn hier zo. Dus we gaan het starten met de haka. Zijn jullie ready, warriors? Yes, sir! Warriors, stand! Ready, 2, 3, and we are warriors. We don't give up. We are fit and we are strong. And when we get back up. We are warriors. Who are we? Warriors. Who are we? Warriors. Who are we? Warriors. Goed zo guys, just jug it out. We gaan beginnen met de loop. We gaan
gaan lopen tot naar de Meestraat en dan nemen we een rondje terug. Dat is 2 kilometer, oké guys? Dat is 2 kilometer. Je mag rennen, je mag joggen, je mag hardlopen, je mag wandelen. En we doen het voor 2 keer, oké? En jullie mogen water en van boven nemen, dat is hier zo, als je terug bent, oké? Okay, let's go. Zo, weer is goed. Geweldig. Ja, Gloria. Gloria botsen. Ja, ja. Ja. Goed met u ook. Mooi man, mooi man. Goed initiatief. Nou, weer mooie dingen doen, Gloria. Juist. Zuurstof. Ja, Heel snel hè? Heel snel, ja. Oké, oké. Hi. Zonder afstand.